En ik denk dat de vraag hier bij de eerste finale van vandaag, wie gaat Joppe Konijnen dan afstoten van de jassprintjes? Komt het uit eigen stal of is hij nog even door? Ik denk dat hij nog even door gaat jassen-reacties. En je kijkt of hij niet meer logisch is. Het is Kennedy van Kuk. Dan geeft het goed mooi op, maar komt Kroes onderaan, maar het tweede stuk komt eraan. En Kroes komt eraan. Dan gaan we kijken, waar gaat Kroes aan? Ja, daar komt Kroes alweer. Even kijken, als Kroes in het tweede gaat, bekend op 3. Nu kan hij hier de plek aan doen. Volgens mij is het even wat Jansen nog voor is. Maar nu kan Jansen nog voor te zijn, want een belangrijke vierde plek. Maar hij kan hoger door. En met de hele dag 2 achter Joppe Konijnendoos. Maar hij komt ook moeilijk over weer in de finale. En hij zit in de strijd op plekje 6-7. En dat is Joppe Konijnen. Dat gaat alles zo te bekend. In de finale heb je gezien alleen een Echo mee. En dan zit Serra Kroes zonder een plekje terug. Serra Kroes gaat dus op plekje 3, of 2 naar 3. Dan denk ik dat 1 keertje voor de lofting. En dan de 4 weg op de zo te geven. Ik denk dat een goede zaak gaan doen om tussen